SCCN is niet aansprakelijk voor schade die kan ontstaan door rollen van het bed, slikken van een kunstgebit, losgaan van hechtingen en het urineren in uw kleding. U bent gewaarschuwd. En nou waar alles maar iedereen die iemand is, die iemand kent of iemand bent of is geweest of zal zijn. Well, you be ready weekend. Maar no, you tuned into SCCN. Your sexy, cool and racy network busy. Na decoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Bachelor in decologie. Certificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in uw EG-programma. Tapadek. En dan ben je van Taurus Riley bij Singapore toch. I'm sorry that you're sorry, but sorry doesn't dry my tears, baby. Yeah, I'm sorry that you're sorry. En de Taurus Riley wan bij Singapore over sorry. Volgens mij had Beyoncé er ook zo een over diezelfde sorry. Maar en ik over artiest wang. Ze heeft gebruikt als sorry. Ook toe aan minister voor Financiën. Heel more boefdraad. Nee, wat is dit? Ja, hoefdraadzuiver. Voor financiën, ik tegen de leerkrachten dat I'm sorry that you're sorry. Ja, dus nee, aan mij tegen de sorry. En de leerkracht dacht, we're sorry that you're sorry. But sorry doesn't dry my portemonnee, baby. Je gaat me niet zeggen dat hier. Want nu dekba, hoe de 5e voor mij is hij toch 5 mei. 5 mei, hoe de nu. En dan gerlijk nu de toenemende skeriditeit. Zeg je vrouw, kijk even en je Poetin, zo. Je leest haar tekening en volvo. Maar bij deze, de minister voor Financiën bieden en verontschuldigingen aan voor een menselijk falen. Want naar zeggen voor de minister Hilmor Hoefdraad, dat eigenlijk waar er mensen werken, kunnen er fouten worden gemaakt omdat een mens foutelijk is. Oh, sorry. Een fout menselijk is. Ja, sorry voor een correctie. Sabi dat hij gebruiken direct zou het acteren. Maar anyhow, een tak, he's sorry. En de leerkracht dacht, we're sorry that you're sorry, but sorry doesn't help my portemonnee. Decologisch bekeken. En lekva stuff met singing. Abby, what will Abby? Podo, when I masha podo. So, a podo, ne mas zomaar zo. En eigenlijk omdat je zomaar trots dat podo Syrië. Want in Amerika, nee, ze doen zo echt. In Amerika, de man betak over een ijzerhoudend gehalte en een voedingskracht. Sadena podosiri. Maar no de man mas moro podo. Nee, je kan massa podo voor si prana podo. De podosiri boeren in Marowijnen zijn van plan de productie te verhogen. Dus mo podo, na moro podo is af wat ook weer amasha podo en op chiso podo arkino. Het areaal van de landbouwer Iwan Fananen langs de Oost-West-verbinding dichtbij Boesoekreek dape in Marowijnen, waar dape de mijn start-up anga podosiri plantage zij komen te wonen en ushi a DC potwan plantje. Ushi a minister Sout met Suresh Algu potwan plantje en ook toe minister Edgar die kan laat zien dat hij ook planten kan. Decologisch bekeken. En omes ma bereken tak gado ekong. Met eigen trama tak de shifaya in a lok to trama bigi longot na feskerki tak isabi de mensen kufkong. Kersten de schrift gelijk draai helemaal de libi gelijk zijde. Arki mensen no burja. No long of gopot no wa holu collector wat ibe pot 50 cent vroeger. Arki si luister hoor en begrijp ze. Omes ma ben tak hier boys over een mysterieus leg in het oosten. Tak agerleki. Ja maar tak van vos mi gado speed kagro nee. Nee, I know that. Zo kon je het tot en met nu toe. Natak nou een raket de man test is abi zo aan maar uno aan bemoei tumsi. Maar ik denk dat je nou een buitenaard zo is. Decologisch bekeken. Wie niet vraagt, krijgt niet. Maar wie vraagt, wordt overgeslagen. Maar meneer Sap, als hij niet heeft gevraagd of misschien bewust is overgeslagen. Maar minister Van der San, zo mij denk me bedoel, Diego Dynamite Suma, Chat Launch Sheni. Oh, die minister van Justitie en Politie, ja, zuiver, Arki, zie, luister en vol voor zijn gebeuren in een kwestie. De minister van Justitie en Politie, Chat Launch Sheni, voelt zich overgeslagen. Baka die amayere, tak plotseling, een bond van
politie, politiebond, tak tier, tak shana, tak de man ma moksi mor jong moro nanga a korpsleiding. Dus dan tak de no man ma bubblegum samen. Je leest tekening en valvo. En deze, dat gelijk eigenlijk na postbode sen na briefie kon nee aan de postbode chara briefie kon, maar briefie luku Dorothy langa bij de hele meneer voor de tweede keer. Zijn er ezeligheid, zijn er excellentie, deze reden lano Bouterse en daar een chat launch sheni sa fama launch chat ook ba en las daar manga barber volgens mij maar kon het om kimpis van land puru. Dus daar man tak hij is helemaal gekoefkafiseerd. Nee, hij is nog niet gekoefkafiseerd, maar hij voelt zich overgeslagen. Isabi toch heeft hij gevraagd of niet gevraagd? Tapadek. 3 criminelen bradiskopu aangehouden. Daarom weet hij if iwan bij kip delen nog op bijna maar los want aan was sloper jego. Arkisi luister en begreep ze. 3 arbeiders van een kippenbedrijf op zondag 23 april. Daarna kokolo van bedoel de masrotos zijn in verzekering gesteld. Arki pasans gebeurt nou. Zo, na schoolpost dappen naar Livorno. Dan meneer Ali P. 30 jaar, Nanga Amresh en 27 jaar kon kokolo en ook toe 32-jarige Deepak D. en ook toe Vaseline kokolo je leesa tekening. Baga die een manager voor een bedrijf kon ontdekt dat enkele dozen kip en kipdelen bij ontbreek. Daarom met hij nog bij kip en kipdelen zomaar go langa als je dat naar hun eigen kip de man kweka voeren vanaf isabi toch zo. Maar de man is if de beseerde kipdelen giu de hele is erger dan de zo. Dus je ook toe bekang kokolo. De manager kwam erachter dat een winkelier in Paramaribo Noord naast de normale levering ook een extra dus de man ben baka een manager in een egi fatu de sera ma foru nanga ma egi truck ja ma egi klantje bribator die jongen. Bij onderzoek van deze zaak dan recherche nog aan no weri en de 3 man die ko in beeld sambe op een kippensloperij zonder of op de egi kippenbedrijf of kippenboerderij dat de man kon kokolo. Decologisch bekeken. En dan Saritori kon gebeuren. Want na ukoyere tak een heel populaire kinderarts komt sa abigi faya en de man betak hier dikwijls dat hij de beste kinderarts in Suriname was. Het gaat om Artie Jesrun die er niet meer is. Hij komt op 69-jarige leeftijd te overlijden en van deze plaats uit namens Aheer Dek naar alle de kinderen die groot zijn geworden dankzij deze kinderarts werd hier Suriname gecondoleerd. Hey Glenberg, wagwan. Meer de maga protest in Nigeria. Oh, them de pan strike. Yeah, them de pan strike, but meer de na de pan strike no more. Wagwan, Glenberg. So, we lezen tekening en volvo. Die hele staking die was gepland daar op Nigeria, wel het gaat niet door. So, lezen tekening en volvo. Uko Jeremia, dat in het kader voor een rally sa ook toe een start-up dat we in Nigeria. Nanga een race dat de politie op de handen vol en de man moest vol de hand. Nee, de man vol de hand. De man hebben druk nanga een race rally dat we. Dus tegelijkertijd simultaan de abo moeilijk gide man voor verleen assistentie in een protestmars en leesa tekening en volvo. Dus daarom ik ADC julum si jij sap suma me bedoel. Tak tier boys, tak no de da on kan hoor me. Tapadek. En dan agerlijk Juffy Flash. De leerkracht no er next moro. Want baka die jugu ben komen te wanen. En want to leden bij actie van vergadering. Want was schrijven bij circulairlijk want dingen voor. Tak de leden voor KOB. Ano Akabula Onderwijzersbond en katholieke onderwijzer. Oh, dat. Bode was een allerlei katten die Kabula dan ze zeggen van de KOB. Nee, maar hou toch op man. Zo, Arki, zie, luister, hoor en begrijp, zei ze. President-voorzitter. Presidium voorzitter voor Vols. Ben taktier nangaresma. Tak atori voor a herwaardering sa et taekwondo 2 jaar lang. Eigenlijk bij Congres wan kaya na gramang. Wan pramis kousa go op dieet if je geberekend sa we taktier. Tak eerst abede oktober. Toen verschoven naar januari. Van januari verschoven naar april. Van april voor sabi ay tandrip gomoro langa. En in een bewuste vergadering dat meneer Marcelino Nerkes binnen aan het nerkesiseren. Nieuw woord schrijving. Nerkesiseren dat wat ik je belsko to give to vrouw zo voor you. Oh, je bribatori. Zo, leesa tekening. Dat in een vergadering dat meneer Nerkes samek de leerkrachten duidelijk dat hij dat ding van die herwaardering het is
Zegt u luid, nou, het is, doe snel dan. Het gaat komen mensen, maar we gaan het krijgen in juni. Even hier, net Jury. Kom weg gaan. Dus plotseling, een bordje op een KOB Kenki. Misschien de mapot loslopende leerkrachten. Weglopende leerkrachten. Want gekoefkaficeerd. Diep teleurgesteld in het besluit. En een uiting dat we tap een moment. Sa voorzitter voor vals geef aan. Dat de abifzeta timing belt. Het heb zo. Dus nog een beetje geduld. Mitegi want kawina ben besing zo. Voor mij jong sukursani besing san. Heb geduld. Lolo mi pitching. Heb geduld. Noas man heb geduld. En de leerkrachten. Wakak mopoja. Lek van delpi besing in alle keer roots. Decologisch bekeken. En als iemand aan je zegt dat je gebed lijkt op die straat van Alkmaar, is dat beter jangas, maar dat tak nooit morer. Nou, ernstig me dit. Nou, ernstig luku a wegdek voor Alkmaar, jongen. Je bribatori. Dus misdolukatori. Dagu schreef ewaka om. Tuurlijk, de dagu kan draaien de enkel. Wel, de bewoners van omgeving Alkmaar, haar aan de bal, trekken aan de bel over een slechte conditie in zijn apassie dat per verkeer en agerlijk even santanso. Dat heeft keba lagadi zazeref otek boto epsa in agotro. Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Decologisch bekeken. En dan heeft Baar de leerkracht apart. Niet die stakende leerkrachten nu hier in de stad. Maar misschien die leerkrachten onderweg naar de stad. Want vaak in a decologie. Dan we brengen je in contact met een leefomstandigheid voor de leerkrachten. Dat betekent we barbecue denk. Soms zitten ze in het donker. Soms is hun beste mattie een vleermuis. Je hebt hem dit ook. Maar nu de gekoef kafficeert naar een situatie. Dan enkele leerkrachten. Ja, ik heb veel een beetje. Je denkt. Je moest je tapa FB toch met tegen je bribatori is toch verschrikkelijk zo. Maar agerlijk no de leerkrachten weer heeft nyama ontbering. Knap in water en al na alle den potatos. Dus misschien zien we ze dadelijk ook in de stad gekoefkaficeerd. Decologisch bekeken. En het is zover. Nee, het kan ook verder gaan, maar gelukkig hebben ze al gesproken, want we moeten kijken in welke schaal. Zo, je leest haar tekening in Volvo. Baga die warlord bemint naar Shrek. Zo mij denk me bedoel. Meneer Wilgo zonder masker verlies. Voorzitter voor BVL en als ben contact hier boys naar minister voor OWC en een openbaar waterklosetje naar onderwijs, wetenschap en cultuur. Minister Rabbit Peneu, a.k.a. Shrek. En de tactierboys, tak de one city center. Want duurzame oplossing. Even lezen tekening en volvoer zou je bedoelen. De onderwijsminister en meneer Wilgo Valis voor BVL. Ben kon in een meeting bij contactierboys tak van de city center Alasan. Want de man actie, ja wist de man de journalist. Oh, actie. Wat er eigenlijk besproken is. En als die hele meneer voor de tweede keer en die vicepresident Starswing Adin op de hoogte zijn, tak va de Morocco op een looncomponent. Want een sentiment zou komen te wanen. Daarvoor ubejerik ba tak minister Hilmor Goef naar betak. Sorry, Goef draad. Betak, sorry. Ja, is abi mij weer. Ik ba sorry thing to say. Maar no de man biget tak shanakba. Het taxibedrijf Fulltank op weg naar een oplossing. En we willen ons beide erin zetten. We willen ons beide inzetten. Dat is een Shrek tactier. Tapadek. En een prijsje. Een applausje voor Suriname, want u mag trots lukken desondanks Jeremia. Zo met negatief nieuws, zo met koefkafisatie. Meneer Skerry die tijd en long kom brasa you Mr. Hardtime en met overuren. Maar toch wou een boel nieuws edef melden. En dat toch lijkt er maar je vier trots. Tegen Strana vragen en wapper wan precies. Arkis aan mijn bedoelde. De vicevoorzitter van het Nationale Assemblée, Melvin Bouva, a.k.a. Justin Bieber, amaf Coco en Bana. Kobakabana va ja masa lop koko en man anyhow nee na a presnes hè kobakab ja anyhow a Sam Justin Melvin Bouva dat me bedoel Arki samen tactier boys no hij is gekozen tot bestuurslid van de Young Members of
parlement im gebruiken dat nou een internationale organisatie. Voor een internationale parlementaire unie forum im gebruiken toch dus na alle den biggie parlement de vertegenwoordigd dat. Dus dat die man van Coco en Bana, die man van de vicevoorzitter bedoel ik Melvin Bouva, of de nono de dappe vertegenwoordigd. Dus als er een vraag is, wapper ete wan presi. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En terwijl hij koekoe en borrel in afotoja, dan ben ko Jeremia tak agerlijk na Jelebi e praat in Sipaliwini. If you lees haar tekening en Volvo. Welke kleur heeft Jelebi? Even, een stap naar Jelebi. Hop man. Oh, oranje als. Oh, dat je bedoelt. Zo, lees dat tekening. Totak Jelebi praat in Sipaliwini. Dat we bedoel de opruk van de VHP in Sipaliwini. Agerlijk ay pura heer aandacht voor associatie in a foto. En het niet doorgaan van het protest in Nijkeri. Want dat ube koyere voor meneer Erwin Linga. Tak die de man China Eastern. Tak a Jelebi ko lighter vloed dape. Dat agerlijk de man voor een nak den pakket. Nationale devaluatiepartij. Nee, broeiadores, want naar zeggen voor meneer Linga dat alles maar nieuwsgierig dape voor komen te wonen en China Eastern dan de EG uittak who's coming dus wie komt eraan en ja natuurlijk de opruk van de VHP dape dat is maar actie meneer Linga is u bijgesneden zoekt u ook een Nori tablet of zetpil wat is er met je aan de hand maar dat nee na Juruva kiesologie dan pas je China Eastern zal gebeuren maar naar zeggen voor meneer Chandrika Persat Santoki dat de nog dat go ganya desma daarmee bedoelt hij tak ano tak tir boys en komen te wane nanga pakket lek you na Sinterklaas tak je na meki druk asardin dis orup chin somoro you maar naf meki druk na jompo sardin ze sanga jongen zo maar ama tak no gides ma wan black nanga visi nee ma sendengo visi en gide a uko en yep dem meke en soort pa akai tang zo je lees dat tekening en Volvo tapadek. En in atori voor een gelijkheidsbeginsel. Bij meneer Wilgo zonder masker valies bevindt ik amambo abif bel de man voor stop a beestenplezier. Want de parasiterende parasieten ben de lik de inbrekers hebben kanga luisteren en vlooien naar de taputok zo beestenplezier we taktier. Maar agerlijk a sentiment ook komen te wanen die de landsdienaren. Want de landsdienaren krijgen hoogstwaarschijnlijk voor 15 mei hun eerste lump sum. Dus geruchten en doe de ronde. Awajere afluisteraar trouwen. Die heeft geappt. Zo stond erbij, heeft het ook gehoord. Maar no de. Dus man is zeker het heeft probleem nog komen te wonen in een sentiment dat ze moest Dorothy. Maar de landsdienaren hoogstwaarschijnlijk mag begin kijk uit met den 15e. If haar eerste lump sum kan komen te wonen. Dat nasa minister Hilmor Goefdraad eigenlijk bemikt de sap via. If hij leest haar tekeningen Volvo. Tapadek. We alla ingi tami mati nanga waf dena momik ba. Ma me sen barwa odigi alla de ingi mina pena sandere nanga mata. Maar vooral de dief mata moes Arki en Volvo even. De rijweg naar Mata is tot midden mei afgesloten. Dus dat samsami mati. Mina mandora dape. Da famim dora dape. Da mim jompo ina liba. Da mim stadora busi. De ernste kere. Zo. Arki si. Luister, hoor en begrijp ze. De afslag van de rijweg van West-Suriname gomit Mata dape. 15 mei, dat de mouw tapuri pa even, die zwaar transport, dus, men wa ingewik, ja wa ingi kamsa gewoon. Ja, even ingi tapuan dalian brom dat kamsa. Maar, zwaar transport, no mapsa, omdat a Chinese Dalian Cooperation Group, o de bezig dat we voeren toe, constructiewerken uit Tapapasi. En dadelijk dat de ingeschrift kan fris zangen de sem Dalian baka. Weet die ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Bachelor in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezegd in je EG-programma.